En die generatie daarna, zit er nog wat? Voor wie gaan wij over 5, 6, 7 jaar juichen? Ja, we zitten eigenlijk, als je nu gaat terugkijken, 2017, 2018, dat waren de beste jaren van Tom Dumoulin. Ja. Nou, dat zou dan jongetjes van 12, 13 jaar geïnspireerd moeten hebben. En eigenlijk zien we dat Tom Dumoulin-effect in het wielrennen eigenlijk niet terug. En dat vind ik wel doodzonde, want als je nu bij de belofte gaat kijken, ja, het is echt heel dun gezaaid. Ja, als ik er één moet aanwijzen, dan is het Wouter Toussaint uit Kerkrade. Ja. Rijdt ook bij de belofteploeg van Intermarché. Ja, reed ook een NK dit weekend. Ja, en ja, hij reed dan bij de belofte naar de NK. Maar ja, waar hij met name in opviel, zijn de rittenkoersen. Goed gereden in de vredeskoers. Daarna ook heel goed in de belofte Giro d'Italia. Tweede in een rit geworden. En wat ik van de ploegleiding hoor, heeft hij absoluut een goede motor om een goede klimmer te zijn. Maar moet hij nog leren wielrenner te worden? Moet hij zich nog echt weten hoe hij zich in een peloton moet handhaven? Hoe hij energie kan besparen door goed gepositioneerd te rijden? Ja, en dat is wel nog een weg die hij moet afleggen. Ja, dus het is nog niet zomaar 1, 2, 3 dat hij volgend seizoen in de World Tour rijdt. Ik kan best wel een jaartje in de belofte. Je kunt wel goed klimmen, maar als je in de eerste beste vlakke rit 10 minuten verliest, dan fijn bedankt. Ja, nee, absoluut waar.